woensdag 21 maart, dan is het zover. Dan vinden de gemeenteraadsverkiezingen plaats. En we willen natuurlijk dat u uw stem uitbrengt op een partij naar uw keuze. En daarom laten wij alle 10 de lijsttrekkers een half uur aan het woord om hun standpunten kenbaar te maken. Vandaag is het de beurt aan Marjo Huslagen van de Socialistische Partij. Welkom Marjo. Dankjewel. 4 jaar geleden ben je gestart. Ja, en als, ja, misschien mag ik het niet zeggen, maar als broekie in de politiek. Dat mag en, je best zeggen. En tot je eigen verbazing, volgens mij ook, kwam je met 2 zetels uit de verkiezingen tevoorschijn. Ja. Dus je hebt 4 jaar in de raad gezeten nu, samen met je partner. En ja, ik ben benieuwd, hoe is dat bevallen? Nou, we hebben in die 4 jaar de nodige bestuurlijke ervaring opgedaan. Ja. Ja, het is, ja, zo gaat dat. Want je begint inderdaad, dat mag je best zeggen, je begint als een broekie. En het is alleen wel, merk ik wel een nadeel wanneer je bij een bestaande fractie aansluit. Hè, dan hebben die al een heleboel oh-ja-kennis. Mm-hmm. En wij hebben gewoon, met z'n drieën, hebben we het wiel helemaal opnieuw uit moeten vinden. Geen steun gehad van de landelijke SP? Ja, natuurlijk wel. Ja, ja hoor, wel. We konden we altijd, maar we hebben ook een hele goede lijn met Provinciale Staten. Mm. He, dus als we dossiers hebben die ook, waar ook Provinciale Staten mee te maken hebben, dan kunnen we altijd ruggespraak houden daarover. Je zegt, ik heb veel bestuurlijke ervaring opgedaan. Was dat allemaal positieve ervaring? Ja, best wel. Ja, je leert steeds beter je weg te vinden. Mm-hmm. He, we hebben ook een geweldige, mag ik zeggen hoor, een geweldige griffie in de gemeente Castricum. Die ook altijd met raad en daad terzijde kan staan. Dus het is absoluut niet negatieve ervaring geweest. Nee, maar het was wel een behoorlijk turbulente periode in de Castricumse politiek. Na 2 jaar is het college uit elkaar geklapt, min of meer. Ja. Boel strubbelingen. Ja. Ja. Maar het was voor, ja, dat klinkt misschien vreemd, maar het was voor ons, wij zijn het nooit gewend geweest hoe het voor die tijd was. Ja. He, dus we hebben de aanloop naar die crisis hebben we meegemaakt en daarna, nou ja, de crisis zelf. En daarna is er nog een poging gedaan om dan met een ander, gezamenlijk met progressief, meer een progressief college te vormen. Nou, dat is dan niet gelukt. Mm-hmm. He, en achteraf bleven er veel partijen met oud zeer zitten. Ja. En is dat nog te merken? Nee hoor, dat is niet. Nu is het, want we hebben hele goede overleggen gehad. Mm-hmm. He, bestuurscultuur. Ja, dat is een rapportage geweest. Een rapportage geweest en die is van de week ook voor het laatst besproken. En dat zijn hele constructieve gesprekken geweest, moet ik zeggen. Was dat terecht dat er zo'n rapportage was? Vond je ook dat de sfeer in de raad en in het college niet goed was? Dat er niet constructief werd samengewerkt, dat op de man werd gespeeld? Ja, dat is vaak wel het geval. Maar ja, ik denk, ja, ik ben het voor die tijd, ik ben het nooit anders gewend geweest. Dus ik kijk daar anders tegenaan. Ja. Maar ik heb wel in hele sterke mate dat ik denk van ja, jongens, en dat heb ik ook een paar keer als de bestuurscultuurrapportage weer behandeld werd. Je kunt gaan zitten van, ja, ik wil dat zinnetje, wil ik nog even anders hebben, want dat staat krachtiger. Hé, we hebben nou een aantal keurige regels opgesteld, hè, een gedragscode, zeg maar, waar iedereen naar moet handelen. Mm-hmm. Ja, en dan zeg ik van, jongens, prima dat het rapport er nou ligt, maar handel er ook alsjeblieft naar. Ja, en dat wordt gedaan volgens jou? En dat wordt gedaan, maar het gebeurt ook wel eens dat zodra de microfoon uitstaat, dat er wel nog op de persoon gespeeld wordt. En daarom blijf ik ook pleiten van jongens, handel ernaar. Oké. nou, die verkiezingen komen eraan. Ja. Je hebt 2 zetels. Wat zijn je verwachtingen? Nou, ik denk, ik ben gewoon tevreden als er 2 zetels blijven. Ja, je bent niet ambitieus. Je wil niet, het zou mooi zijn als het er 3 werden. Maar ik begin hier niet te ambitieus aan. We zijn gewoon blij als we, nou, als onze stem in de raad gehoord blijft. En ja, als we meer invloed kunnen krijgen natuurlijk graag. Maar het is wat anders dan denken van, ach, hè, nu met een groot hoofd te roepen van, joh, we halen minstens 4 zetels in de raad en dan zullen we wel even. We gaan het zien. Ja. En wat wordt het dan, coalitie of oppositie, wat jou betreft? Dat hangt van de uitkomst van de stemming af natuurlijk. Hè? Ja. Of we meerderheid kunnen gaan vormen. Ik neem toch aan dat je
als je in de coalitie terecht kan komen, dat je wat meer invloed kan uitoefenen dan als je in de oppositie bent. Daar zijn we nu natuurlijk wel rijp voor, ja. He, na het opdoen van 4 jaar bestuurlijke ervaring. Mm-hmm. He, dus het is nu niet meer per se oppositie of koop, maar hangt er helemaal vanaf. En met wie? Met wie, ja, juist. Want dat moet dan wel een links college zijn wat jou betreft. Ja, dat zou dan wel, het hoeft niet per se helemaal een links college te zijn. Maar we moeten elkaar wel op hele belangrijke punten kunnen vinden. Ja. En dat zie je ook, dat in dat opzicht is Castricum, zeg ik wel eens, eigenlijk een kleinschalige afspiegeling van de Tweede Kamer. Mm-hmm. Het is niet de bedoeling dat om maar bij een collega, bij een coalitie te kunnen horen, dat je, ik zeg het nou, ik chargeer nu, hè, dat je ziel aan de duivel verkoopt. Ja. Dus dat al je idealen je daarbij in moet leveren. Ja. En dat zie je nu ook gebeuren in de Tweede Kamer. Nou ja, GroenLinks heeft dat er dus duidelijk voor gekozen om dus niet in de regering te gaan zitten. Ja, nou, omdat ze dus te veel moesten toegeven. Juist, nou, ja. Dat is de prijzen. In Amsterdam is trouwens een SP-wethouder, hè, ja. Die in een toch tamelijk rechtscollege plaatsneemt. Ja. Arjen Vliegend Hart bedoel je. Vliegend Hart, ja. En dat gaat uitstekend. Maar ja, we kunnen ook heel goed dus zaken niet, doen. Het hoeft dus niet echt per se een links college te zijn. Nee, hoeft het. En daarom zei ik ook, het hoeft niet per se. Nee. Als we elkaar maar op voldoende punten kunnen vinden. En niet te veel hoeven in te leveren. Gaan hebben dan? Ja, om te kijken of er connecties zijn. Ja. Wat zijn jullie speerpunten? Waar richt je je echt op? Nou, dat is in de eerste plaats... Natuurlijk, de SP blijft toch voor goede zorg. Mm-hmm. He, de SP is voor betaalbare woningen. De SP is er voor goede jeugdzorg voor de kinderen. En tijdig en goede jeugdzorg. Tot zover kan je nog met alle partijen een college voor? Want ik heb het overal gelezen. Dit. Prima. Nou ja, prima. Dat zijn er al drie. He, en daar is, mm-hmm. dat zou dus onderhandelen worden, ja. Zullen we beginnen met het wonen, want dat vind ik wel een interessant onderwerp. Omdat iedereen, vooral de linkse partijen, hebben het over het percentage sociale woningbouw moet omhoog. Ja, absoluut. Maar hoe? De vraag is, hoe gaan we dat doen? Hebben we daar invloed op als gemeente? Dat hangt ook af, want we hebben natuurlijk ook met elkaar afgesproken dat we alleen nog willen inbreiden en niet willen gaan uitbreiden. Ja. He, daar raak ik natuurlijk ook een behoorlijk punt. Laten we het eerst even hebben over welke huizen gaan we, voor wie gaan we bouwen? Wat SP betreft natuurlijk voor de mensen met de smalste beurs. Ja. He, en voor de mensen die nu eigenlijk onterecht en worden weggezet als scheefwoners, he, scheefhuurders. Ja. Die onterecht nog in een eensgezinswoning zitten, terwijl ze eigenlijk ieder jaar een huurdersboete moeten gaan betalen, omdat ze... Te veel verdienen samen. Ja, maar die mensen hebben. Dus daar moeten we ook heel goed op inzetten. Mm-hmm. Daardoor komen er veel meer, zoals heel Plantenhoven, noem nog een paar plekken in Castricum en ook in onze andere dorpen. Mm-hmm. Waar heel veel doorstroming mogelijk is. Als er maar op die doelgroep wordt ingespeeld. En dat is er momenteel niet. Zelfs de woningbouwvereniging zegt tegen die mensen: van blijf nou voorlopig maar zitten. Ook mensen die alleen in zo'n eensgezinswoning zitten, nog als er iemand helaas is overleden, dan is het nog van, blijf maar, want we hebben het niet. Nee, dus je dat zijn twee dingen. Bouwen en sociale woningbouw en bouwen voor senioren. Ja, zodat senioren kunnen doorstromen. Op een betaalbare manier, appartementen voor senioren, maar die moeten dan geen sprong van... €300 moeten maken om ergens terecht te komen. En dat is nou net de bottleneck momenteel. Maar hoe kunnen we dat zover krijgen? Want je hebt natuurlijk mensen die moeten juist bouwen en die willen daaraan verdienen. Ja. En die bouwen natuurlijk het liefst grote woningen, want daar verdienen ze meer aan. Die sociale woningbouw verdienen ze niks aan. Nee, en dat is wel iets wat in onze gemeente speelt natuurlijk. Ja. Dat er is te veel grond in bezit van projectontwikkelaren. Dus dat geeft de gemeente een slechte onderhandelingspositie om daar wat. Hè. Dan wordt er af en toe krijg je iets toegeschoven, zoals nu het plannetje voormalig waar eerst het tuincentrum Terlouw zat. Er zijn nu plannen van de projectontwikkelaar om daar weer mooie huizen neer te gaan zetten. En dan het randje langs de Beverwijkerstraatweg, daar zouden dan eventueel sociale huurwoningen kunnen worden gerealiseerd weer.
En het vaste percentage? Het is natuurlijk ook helemaal verkeerd gegaan een aantal jaren geleden onder het vorige college nog. Toen er werd gezegd van nou, we hadden eerst 40% sociale woningbouw. En het is onder het vorige college is het teruggebracht naar 20%. En waar streven jullie nu naar? Wij willen weer terug naar 30% minstens. Okay. Ja, zeker. Dat percentage, dat is nu geloof ik ook alweer een beetje bijgesteld. Maar het moet wel te doen zijn natuurlijk. Ja. Nou, we zijn net al, we hebben niet zoveel ruimte eigenlijk. Nee. Nee, dus we moeten eigenlijk de lucht in dan, slim, toch? Slim inbreiden. Ja, maar hoger of niet? Op punten waar al hoogbouw is, zoals de oude locatie van het postkantoor. Zoals de oude locatie, straks dan gaat de apotheek, die komt hier vlakbij op Geesterhagen. Nou, daar zou je best een paar woonlagen kunnen bouwen. Ja. Dat moet echt slim over na. En op punten waar al veel hoogbouw omheen staat, zou dat ook absoluut niet storend kunnen wezen. Nee. Okay. Dus dat zijn opties beslist. En de grond die vrijkomt als het zwembad weggaat, dat geeft ook mogelijkheden. Dus het is er wel, maar we zijn ook bezig met een aangepast masterplan inbreiding. En daar hebben we nu nog geen zicht op. Nee. Alleen het oude plan uit 2015, meen ik, ligt er nog. Maar ja, daar is natuurlijk al heel veel van ingevuld. En uitbreiden is geen optie voor jullie? Wat zeg je? Uitbreiden in plaats van inbreiden. De groene gebieden. Nee, dat is voor ons geen optie. Nee. Onbespreekbaar. Dat is onbespreekbaar. Sommige partijen hebben het toch over de rafelranden die dan nog weer benut daarna krijg je weer een nieuwe rafelrand. Ja, precies. Dat zei iemand, ik kende de uitdrukking niet eens, maar zei, ik kreeg zo'n salami-effect. Van steeds een stukje erbij. Dus waar eindigt dit? Oké, maar dat is dus een harde. Dat is voor ons is het keihard. Hard. Maar wel bijvoorbeeld tijdelijk, want tiny houses, tiny huis. Ja, ik spreek Engels. Zijn niet, maar ik probeer zelf zoveel mogelijk ABN te blijven spreken. Ja. Want het is toch al zo'n gewoonte om. Goed. tiny houses zijn niet definitief. Nee. En die zouden, wat mij betreft, wel best tijdelijk. Op dat stukje, maar het is nou helaas verkocht, bijvoorbeeld dat stukje grond tegenover de Vinkenbaan. Waar voorheen alleen een rabarberveld was en een tuinderswoning stond. Daar zou je heel goed tiny houses neer kunnen zetten, tijdelijk. Het is wel een modewoordje trouwens hoor, want ik lees het echt in elk verkiezingsprogramma. Dus wat dat betreft is heel kasticum is voor tiny houses. Maar ja, om nu de eerste nood te ledigen. Mm-hmm. Want het verandert ook weer. Goed, de zorg, dat is een van jullie speerpunten, zei je. Is daar wat mis mee? Nou, zoals het momenteel in Castricum geregeld is met het gunnen aan een schoonmaakbedrijf, wat een aantal jaar geleden zo gebeurd is met de invoering van de WMO in 2015. Ja, er is in ons oog is daar best wat mee misgegaan. Ja, dus het moet aan andere zorgaanbieders gaan. Voor ons moet dat naar gedegenere zorgaanbieders gaan, die goed opgeleide mensen hebben. Zijn die er trouwens? Die zijn er nog best, maar die zijn nu of gedwongen om voor veel minder geld aan het werk te, want die hebben ook een loondump meegemaakt. En als het goed is, dan komt dat nu in april of mei. Die salarisverhoging. Nou, we gaan heel goed opletten of de gemeente zich ook en de zorgaanbieders zich ook aan die afspraken gaan houden. We houden constant de vinger aan de pols. Want dat moet gewoon. Dus die mensen die loondump hebben meegemaakt, die moeten weer terug naar een fatsoenlijke schaal. En een andere zorgaanbieder. En als het aan ons ligt, dan gaan we veel kritischer kijken naar wat de zorgaanbieder te bieden heeft. En dan krijg je minder klachten en gelukkigere mensen. En je krijgt ook weer mensen die met een glimlach naar hun werk gaan. Want het is niet alleen dat we de mensen die zorg zo hard nodig hebben, graag tevreden willen stellen, ook in uren. Maar daarnaast willen we ook dat de mensen die zorg moeten bieden een fatsoenlijk salaris hebben. Zijn er veel mensen die zorg nodig hebben in Castricum? Hoeveel zijn dat? Hè? Dat weet ik niet precies uit mijn hoofd, daar ben ik eerlijk in. Maar we hebben natuurlijk een vergrijsd dorp. Ja. En daarnaast hebben we natuurlijk ook de eis dat de mensen zo lang mogelijk thuis moeten blijven wonen. Dus het zijn er best heel veel. En dan zijn er bij mensen die hebben ze genoeg aan wat huishoudelijke ondersteuning. Maar die gaan steeds, helaas sommige mensen zijn aan dementeren, die gaan achteruit. En dan moet die lichte huishoudelijke ondersteuning moet uitgebreid worden naar maatwerk.
Hmm. En daar zijn nog wel wat verbeterpuntjes in onze gemeente, vind ik. Ja. Goed. We hebben gelukkig wel een uitbreiding van het sociaal team. Ja. He, want ze zijn met een heel klein sociaal team begonnen. En die zijn nu over 3 wijken verdeeld en met uitbreiding. En we hebben een goede klachtenfunctionaris nou bij het sociaal team. Ja. Daar heb ik al een goede ervaring mee opgedaan. Dus er wordt nu wat beter. He, als er echt iets speelt wat niet kan, dan kun je meteen... Nou, ik hou van korte lijntjes. Okay. Nou, ik heb jullie programma natuurlijk behoorlijk doorgenomen. Ja. En er zijn toch wel wat opvallende dingetjes. Ja. Zoals dat jullie toch opeens vrij druk maken om het MKB. Dat is niet opeens. Als anticapitalistische organisatie oorspronkelijk. Ja, maar dat is een misvatting. Dat is Want mooi. De SP is namelijk altijd enorm betrokken geweest bij het MKB. Hm. Het is een ouderwetse misvatting van vroeger. Dat mensen dachten van, nou jongens, ik ben middenstander, dus ik moet VVD stemmen. Okay. Nee, het is zo, als je grote ondernemer bent, dan zit je hartstikke goed bij de VVD. Maar ben je een kleine ondernemer, ben je een eenmanszaakje of ben je een kleine winkelier, dan heeft de SP het veel beter met jou voor. En daarom hebben we vorig jaar ook een speciale avond nog georganiseerd. Hè. Dat was, meen ik, maart vorig jaar. Toen hebben we met Marnix Bruggemans van Provinciale Staat. En we hebben ook de heer Rood, de wethouder. En we hebben iemand van een retrail hebben we uitgenodigd. Hebben we daar een algemene informatieavond georganiseerd. Juist voor de middenstanders in Castricum. Okay. Dus in dat opzicht timmeren we ook echt aan de weg. Ja, ik zag het in GroenLinks programma ook staan. MKB. Dus wat dat betreft kun je Maar het is vinden, niet nieuw. Het is beslist niet nieuw. Want Sjaro Gersthuizen van de SP, ja, dat is nou natuurlijk, die heeft er ook hele boekjes voor geschreven. Okay. Het is best het nakijken waard. Ja. Ja. Hoe staan jullie tegenover toerisme? Toerisme, dat hoeft van ons, dat moet natuurlijk wel heel goed gefaciliteerd. Het is een bron van inkomsten. Ja, en daar is ook helemaal niks mis mee. Okay. Die bron van inkomsten. Mm-hmm. Maar het moet niet zo worden dat er te veel natuur, of te veel andere zaken opgeofferd moeten worden om maar meer toeristen naar Castricum te krijgen. Want het is natuurlijk ook zo, Castricum kan maximaal, meen ik, 3000 mensen herbergen aan het strand. Ook gezien de parkeerplekken die er zijn. Mm-hmm. En dan kun je wel tot in het oneindige blijven aanmoedigen en uitbreiden. Maar die file wordt alleen steeds langer naar het parkeerterrein. En die mensen hebben geen plek. En dan ga je nog liever op de fiets naar het Heemskerkenstrand. Dus toerisme moet zo blijven zoals nu is. Wij vinden het goed zoals het is. En er komt natuurlijk ook nog eens het kustpact. Hè? Mm-hmm. Dat ook hele strikte regels stelt. En dat eigenlijk al zegt, dat hoorde ik afgelopen donderdagavond toevallig van wethouder Rood, dat het kustpact hele strikte daarvan ook niet meer exploitanten aan het strand als die er al zitten. Ja. Dat legt het kustpact ook al op. Daar kun je natuurlijk weer tegen in protest gaan. Maar daar hebben we dus wel terdege rekening mee te houden. Ja, maar wat dat betreft zijn jullie blij met de huidige stand van zaken. Ja. En het kort parkeren juichen jullie toe? Jawel, dat is natuurlijk voor de inwoners van de kalgemeentes is het absurd. Hè? Dat je, wat is het, €6? Maar zouden dan niet steeds meer mensen naar het strand willen? En dan wordt het weer druk daar. Dat hangt er vanaf, want ik denk dat een heleboel mensen gewoon graag 's avonds even... En na hun werk even een half uurtje naar het strand willen. Ik denk niet dat maakt, want als kort parkeren is kort parkeren, dan ga je even. En de mensen die er de hele dag naartoe gaan, die gaan toch. Maar ik vind wel dat het voor de mensen die er vlakbij wonen, dat die gewoon kort moeten kunnen parkeren. Okay. Ja. Nog een paar dingen. Jullie zijn voorstander van de tegeltax, heb ik begrepen. Tegeltax. Even. Het betalen voor bestrate tuinen, staat in het programma. Dat wij zijn voor het betalen voor bestrate tuinen? Een bepaalde belasting voor als je tuin te veel bestraat hebt. Of is dat een... Ik heb echt niet in mijn verkiezingsprogramma dat zo expliciet zien staan. Okay. Tegeltax. Want wij zijn juist als partij heel erg van wel... Ja, we zijn wel tegen... Mm-hmm. Thema, maar om nou mensen te gaan beboeten
omdat ze te veel tegels. Nee, we willen wel een stimulerend effect hebben naar mensen toe om ze bewust te maken dat het niet goed is om tegels in je tuin te hebben. Maar mensen beboeten, dat is sowieso... Ik zal het straks even laten zien, dat stukje. Ja, is prima, laat het maar even zien. Net zoals het Eneco-stukje was ik ook wel benieuwd naar. Want jullie zijn wel voor om dat te gaan verkopen, hè, die aandelen. Maar dat is geen algemeen SP-beleid. Want juist Rotterdam, Den Haag, Delft, al die grote SP-fracties, die zijn er echt mordicus tegen. Ja, ik weet het. En daarin zijn wij eigenwijs geweest. En dat mag gelukkig mag ook. Mag dat? Oké. Okay. Jawel, dat mag. Ja. Maar het is dus eigenlijk zo. Hè, er wordt nu gezegd, het is de enige waar nog publiek of nog gemeentes nog invloed op kunnen hebben. Maar het is allang al een verloren zaak met die energiebedrijven. Ze zijn al privaat. Ja. Het is niet... En die aandelen zijn nu nog wat waard. Hè, maar straks als het steeds meer afkalft, zijn die aandelen niks meer waard. Ja. En de provincie heeft ook geïnvesteerd in de tijd in de IJslandbanken. En die hebben daar ook... Hè, dus het is ook helemaal niet de bedoeling eigenlijk dat gemeentes aandelen hebben. Nee. Dus jullie zijn echt fanatiek voorstander om het te verkopen. Ja. En wat gaan we doen met dat geld? Nou, dat moet van ons wel een groene bestemming hebben. Dus in het milieu geïnvesteerd worden. Hè, dat mag absoluut niet in extra asfalt gestopt gaan worden of andere prestigeprojecten. Dus jullie willen het wel oormerken? Zeker, zeker oormerken. En dan juist... milieuvriendelijke en energiebesparende, energie-neutrale projecten daarmee financieren. Ja, want die duurzaamheid, nu we het daar toch over hebben, zijn jullie voor windmolens in zee? Of voor velden met zonnepanelen? Mits het op voldoende afstand is natuurlijk en de mensen daar geen... Maar we zijn wel voor bijvoorbeeld, dit is ook een SP-voorstel geweest van jongens, zet die windmolens dan langs de afsluitdijk. En er komen nu ook windmolens, hoorde ik ook donderdag, maar wel op zoveel kilometer afstand van de kust. En daar heb ik niks op tegen. Ik heb zelfs het gevoel, mensen die kunnen zich daaraan ergeren. Maar ik zeg ook, de hoogovens, dat is ook geen fraai gezicht. Nee. En erger, en dat is ook daar hebben heel veel mensen een dikke boterham aan verdiend. Nog steeds mensen uit de kast. En daar stoorde men zich ook niet aan. Mm-hmm. En nu kun je op een acceptabele afstand kun je windmolens in zee hebben staan. Mm-hmm. Maar dat heb ik liever als dat je afhankelijk blijft van het gas van Rusland. En dat Groningen langzaam nog verder de grond in zakt. Je moet op een gegeven moment keuzes maken, vind ik. En zonnepanelen op velden? Is dat een idee? Weilanden? Ja, vind ik ook een goed idee, ja. Ja, het gaat wel ten koste van agrarische grond. Ja, dat is waar. Maar het is natuurlijk nog beter, vind ik, als het niet anders kan dan dat. Maar het is nog veel beter om nog meer te stimuleren, ook van de woningbouwverenigingen uit, om iedereen het mogelijk te maken om zonnepanelen op zijn dak te zetten. Ja, maar niet iedereen is in de gelegenheid om dat te doen. Nee, en daarom zou daar ook een betere regeling voor moeten komen. Want Kennemerwonen is al bezig met mensen die op een gunstig dak naar het zuiden hebben. Om die aan te bieden dat ze voor een kleine meerprijs, dat gebeurt voor ze. En dat verdient zich terug in hun gasmeter. Ja. Dus dat zijn prima, dat zijn prima plannen en die moeten veel meer ontwikkeld worden. Dus. Want ik denk dat een heleboel mensen als die met een kleine meerprijs, en ze verdienen het terug op hun energienota, zonnepanelen op hun dak zouden kunnen krijgen, dat die meteen heel hard ja zouden roepen. En wanneer is Kastikum energie-neutraal, wat jullie betreft? Het is 2030 30? Staat in het programma. Ja. Nou, en dat kan niet eerder? Ik denk dat ik wel heel erg... het moet haalbaar zijn. Dus ik hou me ook aan die 2030. Ja. Ik ga geen uitspraken doen van, wat ons betreft mag het in twee... Ja, natuurlijk, des te eerder, des te beter. Want als we zo doorgaan, gaat het niet goed. Ja. Maar ik sluit me wel aan bij 2030. Oké, okay. Ik wil nog een paar dingetjes, kort, want we hebben niet al te veel tijd meer. De BUG, er staat eigenlijk heel weinig over in jullie verkiezingsprogramma. Ja. Er staat één zin in. Ja. We houden het in de gaten. Ja, precies. Dat doen we nog steeds. Want we gaan nu afwachten wie wat voor lijken er uit de kast gaan rollen.
Maar de SP heeft in dit kader dus een afwachtende houding, begrijp ik. Hoe het zich verder ontwikkelt, ja. Je hebt niet daar een idee over. Wij willen het zo en zo. Wij willen het zo en zo met de boeg. Dat is natuurlijk een ambtelijke organisatie. Ja. En wij willen absoluut geen... Mm-hmm. Nog lang, en dat hebben we ook eigenlijk al in een stelling in de krant geschreven... Hè, dat we absoluut nog niet naar een bestuurlijke fusie toe willen, wat de boeg aan gaat. Mm-hmm. Hè, want we willen eerst dat de ICT in orde komt, hè, het ambtelijk apparaat goed werkt. Okay. Ja. Hè, we zijn eraan begonnen allemaal heel ambitieus van jongens, het zou geld terug gaan verdienen... in de toekomst, maar tot nu toe moet er alleen nog maar geld bij. Dus in dat opzicht houden wij het kritisch in de gaten. Okay. Onderwijs, even kort. Jullie streven naar meer techniekonderwijs op de basisscholen. Het zou zo leuk zijn inderdaad, en er is ook iemand, een paar scholen doen dat al, dat mensen, dat gaat dan wel op vrijwillige basis. Maar daar hebben wij als politiek, gemeentepolitiek, toch helemaal geen enkele zeggenschap over? Over de inhoud van het onderwijs? Nee, maar het zou wel gestimuleerd kunnen worden. Hè? Een gemeente kan dat wel aantrekkelijker maken of stimuleren. Mm-hmm. Zeggen van jong, hè, want iedereen heeft tegenwoordig op z'n vierde al een iPad. En wij vinden het gewoon heel erg zonde dat kinderen niet meer met hun handen leren. Mm-hmm. En er zijn een paar scholen, ik ben alleen de namen zijn me even ontschoten. Maar het idee werd me aangereikt door een partijgenoot. Ja. Die werken als vrijwilligers op bepaalde basisscholen. En daar leren kinderen echt nog. En wat je vroeger zegt van houtbewerking, schilderen. Maar het is een wens van jullie. Maar je wil je eigenlijk niet met het onderwijs bemoeien inhoudelijk. Voor zover wij dat niet mogen, kan dat niet natuurlijk. Maar het is wel iets wat mooi zou zijn. Als het weer terug zou komen. Ik zie trouwens op de klok dat we nog een minuutje of vijf hebben. Dus dan gaan we hartstikke snel. En we moeten ons aan de tijd houden. Ik wil het gewoon even hebben over de dienstverlening van de gemeente en de communicatie van de gemeente en de participatiemogelijkheden van de burgers. Hebben jullie daar uitgesproken ideeën over? De communicatie van de gemeente, sorry nog even. En de participatiemogelijkheden van de burgers. Kijk, jullie uitdaging is met de mensen, voor de mensen. Ja, zeker. En eigenlijk willen alle partijen luisteren naar de mensen, begrijp ik. Ja, maar wij gaan daarnaast... En in de praktijk komt er dan toch op de een of andere manier weinig van terecht. Ja, of er wordt te laat geluisterd naar de mensen, of niet. Ja. Of er wordt überhaupt niet gecommuniceerd en mails worden niet beantwoord. Ik bedoel... Precies, op die manier bedoel je het. Op die manier bedoel ik het. Prima. En wat zijn jullie standpunten daarover? Onze standpunten zijn natuurlijk al dat wij ons best wel een beetje onderscheiden als partij. Ook al lukt het ons niet zo vaak doordat we onderbemand zijn een beetje. Ja. Maar de SP heeft natuurlijk zijn buurtacties. Ja. Als we weten dat er bepaald iets speelt in een bepaalde wijk, of soms ook niet, dan gaan we een wijk in en dan gaan we... Deur aan deur gaan we aanbellen en mensen bevragen. Dan brengen we wel netjes van tevoren briefjes rond. Die middag komen we bij u langs. En dan willen we uw mening daar en daar over horen. Voor het geval mensen achter de bank weg willen duiken als er zo'n rood jack voor de deur staat. Ja. Grapje. Maar, en dan komen er vaak, noem maar wat, hoe tevreden bent u over de groenvoorziening in uw omgeving, over de bestrating. Maar juist doordat je bij de mensen langsgaat, komen er vaak hele andere problemen naar boven. En daar kun je dan weer wat doen en daar kun je dan weer een bemiddelende rol in spelen als partij. Dat je daarmee rechtstreeks contact op gaat nemen met de gemeente. Je kan het nooit iedereen naar het zien maken. Nee. Maar een hele goede is bijvoorbeeld wel onze actie voor het behoud van buslijn 164. Hè. Mm-hmm. Daar zijn we een tijdje geleden voor met regionale versterking zijn we naar Bakkum geweest. En daar zijn we deur aan deur geweest. Daar hebben we handtekeningen opgehaald voor het behoud van buslijn 164. Okay. En daar is het laatste woord ook nog niet over gezegd. Want dan gaan we 9 maart weer een informatieavond overhouden. Dus jullie zijn echt een partij die naar de mensen toekomt. Ja. Mensen hoeven niet naar jullie toe te komen. Jullie komen En ik hoop echt dat ze ons ook weten te vinden. Ja. Maar dat gebeurt ook wel hoor. Ja. Wij zijn in ieder geval door de tijd. Ik had nog een half uurtje door kunnen praten. We zijn nog 500. Ja. Mario, we besluiten dit gesprek om jou de mogelijkheid te bieden om een minuut lang nog je
standpunten naar voren te brengen om de kiezers voor je te winnen. Dus wat dat betreft krijg je nu 1 minuut de tijd. Je mag in die camera praten. Dankjewel. De SP was en is er voor de mensen en met de mensen. Voor die jongeren die op zoek zijn naar een woning in onze mooie dorpen. Voor goede jeugdzorg en snelle jeugdzorg en voor goed onderwijs voor onze kinderen. Voor een goede openbaar vervoersnetwerk voor de ouderen die daarvan afhankelijk zijn. Voor die mensen die het moeilijk hebben, die het financieel niet zo makkelijk hebben. Maar daarvoor, het SP geeft een stem aan al die mensen. Maar daarvoor hebben we wel uw steun nodig. En kies daarom SP in maart 2018, zodat er voor een sociaal Castricum voor iedereen. Dank u wel. Dank u wel, Mario. Bedankt voor het gesprek. 21 maart, dan is het zover. Dan houdt Omroep Castricum ook een groot verkiezingsdebat. Wordt live uitgezonden op de televisie. Met alle 10 de lijsttrekkers. Ik hoop dat u kijkt. En in ieder geval bedankt voor het kijken van nu.